Dit is voor mij een natuurlijke make-up look, waarbij mijn lelijke plekjes zijn verborgen. Mijn rode wangetjes en mijn rode neus zijn wat minder. En toch lijkt het alsof ik niet heel erg veel make-up op heb. Ik probeer niet te veel make-up op mijn gezicht te gebruiken. Ik moet eerlijk zeggen, dat is best lastig, want met al die producten en nieuwe technieken en nou ja, voor je het weet zit het er allemaal op. Dus wat ik eigenlijk doe is, ik probeer de rode plekjes en de oneffenheden weg te werken en de rest zo min mogelijk te bedekken. Wat ik doe, zoals je kan zien, ben een beetje verkouden geweest en mijn neus is wat donkerder dan de rest. Daarvoor gebruik ik dus een ietsjes lichtere foundation. Deze heet de Matte Clay Skin Clarifying Foundation van de Body Shop. En die heb ik ooit gekregen en die vind ik eigenlijk heel erg fijn. Hij is eigenlijk iets te licht, maar voor mijn neus is dat dus wel goed. Dan doe ik dus een heel klein beetje op mijn hand. Echt een heel klein beetje, want het is alleen maar voor mijn neus. En ik combineer het met deze, moet ik hem goed in beeld houden, een beetje vies, de Insta Matte. En dat geeft een matterend effect en dat combineer ik. Dus dat doe ik ook een heel klein beetje van op mijn hand. Dan meng ik de twee en dan breng ik het aan op mijn neus. Wat het dan doet, of tenminste daar hoop ik altijd op, is dat het sowieso dus matteert. Maar ook mijn neus ietsjes lichter maakt, waardoor het mooier bij het geheel past. En het laatste beetje, dus ik verdeel het eerst over mijn neus, sorry. Daarna dep ik het een beetje erin. Doe het ook altijd een beetje naast mijn neus. En als het ware klop ik het dus eigenlijk erin, waardoor je minder poriën ziet. Dat willen we allemaal. Voor mijn gezicht gebruik ik geen vloeibare foundation, maar deze stick. Het is een stick van New York Colors. En waarom ik hem zo fijn vind, is omdat het dus... Het is dus mat en je brengt hem dus heel makkelijk en vooral heel snel aan. Dus als een soort Indiaan maak ik zo een paar strepen op mijn gezicht. Zo ben ik overal geweest. Zo. Ik heb er niet zo'n hele speciale techniek voor, behalve zorg dat het overal komt. En dan met mijn foundation kwast verdeel ik het over mijn gezicht. Ik vind het niet zo heel erg als het niet overal helemaal perfect dekkend is. Dat maakt het ook wel weer wat natuurlijk. Dat wat er nog over is op mijn kwast, doe ik heel eventjes zo over mijn ogen. Dan zijn die in ieder geval niet meer zo donker. Dus dit is de basis make-up eigenlijk, mijn dagelijkse foundation die ik draag. Het enige wat mij nu nog rest voor mijn gezicht, voor de basis, is al die lelijke plekjes. Dus die pukkeltjes en het zijn vooral eigenlijk altijd korstjes bij mij. Heel naar. Maar die gaan we natuurlijk even wegwerken. Afhankelijk van hoe erg mijn plekjes zijn, zijn er meerdere opties die ik kan gebruiken. Ik heb zo'n palet ooit gekocht en dit zijn liquid concealers en daar heb je allerlei tinten van, dus daar kan je ook mee camoufleren. Dan is er nog de optie om met een groene camouflage stick te werken. Groen heft rood op in het gezicht, dus dan kan je alvast het begin ermee weghalen. En je kan ook gewoon een hele dekkende concealer gebruiken. Dus in plaats van dat je dus een hele dekkende make-up over je hele gezicht doet, kun je dus ook plaatselijk wat dingetjes meer bedekken. Ik begin met de groene concealer. Ik doe gewoon een dikke laag op mijn hand. En ik gebruik een heel klein kwastje. En een spiegeltje. En wat ik dan doe, dan pak ik eigenlijk gewoon een klein beetje van het product op het kwastje. En dan ga ik de plekjes aanstippen. Hiervoor heb ik wel even een spiegeltje nodig. Werk ook vooral ietsjes verder buiten het plekje. Want anders dan krijg je echt zo'n stip op je gezicht. Dat wil je natuurlijk ook niet. Het zijn er altijd meer dan ik denk. Vervolgens pak ik de concealer. Doe ik weer een beetje van op mijn hand. Dan pak ik weer mijn kleine kwastje. En dan pak ik een beetje van de concealer. En dan ga ik alle plekjes weer langs. En terwijl ik dat doe, dan stip ik het eigenlijk weer aan. Dus ik ga nooit echt heel erg smeren. Dat komt strakjes wel. Want zoals je ziet worden de vlekken nu echt een flink stuk lichter dan mijn eigen huid.
vinden we natuurlijk niet echt mooi. Dan pak ik de Beauty Blender en daar ga ik het ermee inkloppen. Alle plekjes zijn op zich nu wel goed weggedekt. Het is niet compleet weg, want ja, dat lukt me gewoon niet zonder ontzettend lage make-up. En dat vind ik ook eigenlijk niet mooi, want ja, dit ben ik wel. Alleen wil ik het toch wel een beetje verdoezelen. Dit plekje bijvoorbeeld, dat is niet helemaal goed gecoverd, om het maar zo te zeggen. Maar je kunt er dus ook nog een laagje op doen. Dus zolang je met matte concealers werkt, lukt dat prima. Dan heb ik dus dit paletje. En nou ja, ik heb een wat gelere huid. Dus ik gebruik, even goed te spieken. Deze kleuren gebruik ik om nog eventjes over dat plekje te gaan. En terwijl ik dat doe, raak ik het echt amper aan. Ik ga ook nog een klein beetje eromheen, zodat het niet zo'n hele erge witte vlek wordt. Ik gebruik altijd een transparante poeder voor mijn gezicht. Dit vind ik mooier. Je weet zeker dat de kleur goed is, want het kleurt bij je gezicht. Het is transparant, dat zegt het al. Ik gebruik eigenlijk al het hele jaar de Set & Reflect Finishing Kit van MUA. En dit is de transparante poeder. Die poeder breng ik aan met zo'n kwast. Hij is vrij grof, maar hij heeft een goede platte kant. En daardoor kan ik heel goed mijn plekjes fixeren. Dus wat ik doe, ik ga eigenlijk gewoon, ik dep erop. Zo weet je ook zeker dat het product goed blijft zitten. Op de rest van mijn gezicht gebruik ik deze poeder ook. Daarvoor gebruik ik deze kwast. En dan dep ik eigenlijk gewoon heel snel en vluchtig langs mijn gezicht. Zoals je ziet, de plekjes zijn zo goed als onzichtbaar, voor zover dat kan. En mijn huid is egaal en ook mat. Dat is precies wat ik eigenlijk wil. Wat ik niet heb gebruikt is de concealer, die ik normaal wel gebruik onder mijn ogen als ik hele erg wallen heb. Maar vandaag vond ik het eigenlijk wel meevallen, dus heb ik het niet gebruikt. En het is weer een stap minder en weer een laagje minder. Dus de volgende stap die ik doe, althans, iedereen heeft zijn eigen volgorde, is mijn wenkbrauwen bijwerken. En ik gebruik echt al heel lang de pomade van Anastasia. Deze vind ik super fijn. Ik ben wel geswitcht van kleur. Ik gebruik tegenwoordig de dark brown, omdat ik mijn haar met highlights heb, vond ik de ebony echt te donker en te heftig. En hiervoor gebruik ik ook het kwastje van Anastasia, hier om mee te borstelen en hier om het product mee aan te brengen. Nu mijn wenkbrauwen erop zitten, heb ik gewoon al het idee dat ik soort van klaar ben. Ik weet niet waarom, maar wenkbrauwen vind ik gewoon heel belangrijk in het gezicht. Ik heb dus nu een basismake-up op. Ik heb mijn plekjes weggewerkt. Ik ben afgepoederd, dus mat. Mijn wenkbrauwen zijn gedaan. En het enige wat me dan nog rest is mijn gezicht wat meer kleur geven en eventueel wat contouren. Voor iets meer kleur gebruik ik al jaren en dag dezelfde bronzer. Hij is waarschijnlijk al een soort van overdatum en hij heeft alle wetten verbroken, om het maar zo te zeggen. Maar ik vind hem super fijn. Het is deze bronzer, je ziet het. Hij gaat ook heel lang mee. Hij is van Estée Lauder. En de reden waarom ik hem zo mooi vind, is omdat hij dus niet glimt. Er zit dus geen shimmer in. En back in the day was het echt een drama om make-up te vinden zonder shimmers erin. Dus ik gebruik hiervoor een grote kwast. En daar heb ik een klein beetje van de bronzer op gedaan. En dan ga ik langs mijn wangen. Klein beetje bovenkant van mijn voorhoofd. Kaaklijn. Het is een beetje de snelle routine van mij. En ik hou van zo natuurlijk mogelijk. Dus ik gebruik wel veel dunne laagjes. Maar niet dat wat ik gebruik is gewoon subtiel. Denk ik. Hoop ik. Zoals je ziet heb ik best wel wat rode appelwangetjes van mezelf. Dus ik ben niet een onwijze blush fan. Maar het maakt natuurlijk wel je gezicht af. Zeker als je zelf veel make-up hebt gebruikt. Want je gezicht wordt toch wat vlakker. En om er wat meer leven en vooral contour in te brengen, gebruik ik dus wel een soort van blush. Ik gebruik al jaren en dag deze van Chanel. Die heet Plum Attraction. En die breng ik aan met een kwast met een hoek erin. Hoe je dat ook zegt. Pak ik een beetje van het product. En dan wil ik eigenlijk dus dit gedeelte. Dus hier zou je normaal een beetje de blush aanbrengen. Maar ik ga ook een klein beetje die kant op voor het contouren.
Want dat heb ik nog niet laten zien. Zoals je ziet, het is, de plumkleur is vrij donker. Niet heel heftig, zoals je ziet. Maar daardoor vind ik het wel meer schaduw creëren dan echt een blusher zal doen. Normaal als ik mijn gezicht all the way opmaak, als ik een feestje heb of ik wil eventjes net wat extra aan mijn make-up doen, dan gebruik ik uiteraard wel contourproducten. En dat zijn wat meer topere, koelere tonen waar je echt schaduw mee aan kan brengen. Maar dit is natuurlijk voor gewoon een quick everyday look. Last but not least, de highlighter. Die gebruik ik ook van de Moua Set & Reflect Kit. Hij is er een keer uitgevallen, dus hij zit hier los. Maar hij past nog prima in een doosje hoor. Die gebruik ik als highlighter. Ik vind hem nog steeds heel erg mooi. Daarvoor heb ik een wat kleinere kwast. Pak ik wat van het product. En dan ga ik hier op het bot de boel highlighten. Ik zie dat het licht een beetje is veranderd. Dus excusez. Klein beetje een puntje van mijn neus. Bovenkant van mijn lippen. Voilà. Nou, de oogmake-up die hou ik eigenlijk heel erg simpel. Ik heb onlangs dit make-up palet gekregen van de Body Shop. En er zitten echt hele mooie kleuren in. Ik weet niet of je het goed kan zien, maar dit zijn echt mijn type kleuren. Ze zijn allemaal mat. Nou, daar word ik natuurlijk al helemaal blij van. Dit palet ook nog nooit eerder gebruikt. Dus let's just begin. Maar ik wil eigenlijk een niet heftige look, want het is gewoon everyday make-up. Het heeft echt veel meer pigment dan ik had verwacht. Nou, dit is dus een gevalletje. Mijn everyday look wordt nu alweer een stuk heftiger dan ik in eerste instantie had gepland. Ik moet zeggen, het blendt echt heel erg mooi. En de kleuren zijn ook echt, echt, echt mat. En daar hou ik van. Black is hij. Even improviseren, want hij is vrij heftig. Dus vandaag aan de bovenkant ook een beetje eyeliner. Nou, de everyday make-up look is een beetje donkerder. Of tenminste voor mij doen voor een everyday make-up look. Maar ik vind het wel echt heel tof. Ik ga hierbij ook eigenlijk helemaal geen eyeliner of zo gebruiken. Ik denk dat ik gewoon lekkere dikke mascara op doe en that's it. Sorry, ik gebruik de L'Oreal Telescopic Mascara. Die heb ik echt al heel lang. Ik heb ook al andere getest, maar deze blijft toch echt mijn lievelings. Haastig spoed is zelf goed. Behalve als je een wattenstaafje hebt. Voilà, dit is het. Dit is hem dus. Mijn dagelijkse make-up look. De ogen zijn heel wat heftiger uitgepakt dan ik had verwacht. Maar de basis make-up op mijn gezicht is zeker iets wat ik dagelijks op deze manier gebruik en draag. De pukkeltjes wegwerken is toch altijd weer eventjes lastig. Maar ik vind dat het aardig goed gelukt is. Ik hoop dat je mijn filmpje heel erg leuk vond. In mijn blog schrijf ik nog meer details over de producten die ik gebruik. Dus lees die vooral eventjes. Ik laat het link hieronder achter. En misschien tot de volgende keer.